dat je goed doet, mensen toch blijven vervolgen. Omdat ze zien de glorie van Jezus Christus in u. Amen. Omdat ze vreselijk jaloers op jou bent. Daarom blijven ze je vervolgen. Maakt niet uit wat je doet, goed of slecht. De mensen blijven vervolgen. Je bent niet van deze wereld. Maar kijk, je kan wel in deze wereld komen. Maar je bent niet van deze wereld. Amen. Zodra je Jezus Christus hebt aangenomen als je enige verlosser in jouw leven, automatisch je hart is veranderd en is anders, wordt het Jezus Christus helemaal behagen. Amen. Dus met andere woorden, mensen zal je altijd vervolgen om wat je hebt in jou. Ze zien jou daar zitten. Weet je, wie is die jongen nou, joh? Wie denkt dat hij is? Ze roddelen achter je rug. Ze praten nou achter je rug. Ze doen alles achter je rug om je te kleineren. Maar Jezus Christus zegt, verheug jezelf in mij. Amen. Niet in de mens. Amen. Want als je achter de mens gaat, dan begin je te leven net als de mensen. Niet als Amen. Jezus Christus. Amen. Dus wat moeten we doen? Elke dag opnieuw, we moeten ons verheugen in Jezus Christus. Want Hij is almachtige God. Amen. Er bestaat geen andere God dan Hem. Amen. Amen. Halleluja. En Hij zegt zelf, Vader, zodra Jezus Christus zou komen in deze wereld, we hebben ons bekeerd tot Hem, we hebben de woorden geluisterd en we weten wat de woorden zijn. Dus we moeten ook de woorden ook naleven. Zodat de mensen kunnen het verschil zien tussen wij en hun. Amen. Amen. Als wij dat niet doen, dan beginnen mensen zich te vergelijken net als hun. En dat is de bedoeling. De bedoeling is dat wij moeten getransformeerd moeten worden in de woorden van Jezus, niet in de woorden van de mens. Amen. Maar als jij gaat achter de mensen, dan begin je te leven niet als de mensen. Alles wat die persoon doet, dan ga jij ook doen. Amen. Ik wil ook mijn huis veranderen als de persoon. Ik wil dezelfde auto als ik wil me ook aankleden als de persoon. Dan leef je niet meer voor Jezus Christus. Amen, amen. Dan leef je gewoon woorden. Amen. En dat is niet de bedoeling. Amen. Dat is niet de bedoeling. Want in Johannes 3, vers 16 zegt God, ik heb mijn enige zoon naar de wereld gestuurd. Om verandering te laten komen in jouw leven. Amen. Zodat je zonde kunnen vergeven kunnen worden. Amen. Halleluja. Oh yes, Jesus. Halleluja. Halleluja. Oh, dank u Jezus. Dank u Vader. Halleluja. Oh, dank u Jezus. Halleluja. Oh, dank u Jezus. Dan ben je beroemd. Halleluja. Je bent beroemd. Halleluja. Als je was niet beroemd, dan rolden mensen niet achter je rug. Halleluja. Omdat je bent beroemd. Glorie. Mensen beginnen rollen achter je rug. Dus dan zeg ik, verheug jezelf in Jezus Christus. Want je bent niet van deze wereld. Amen. Je bent helemaal niet van deze wereld. Dat ze jou gek noemen. Maakt niet uit. Noem me gek, noem me alles wat je wil. Ik verheug mezelf elke dag. Amen. Halleluja. Prijs de naam van de Heer. Ik ben zeker dat dat zal komen. De man zal mij komen ophangen. Amen. Hij houdt van mij zoals ik ben. Amen. Ik hoef niet veranderd te worden voor niemand. Als Jezus Christus niet wordt geaccepteerd, dan moet je zelf worden als je mij accepteren. Maar één ding weet ik wel. God houdt van mij. Amen. God houdt van mij. Amen. En God houdt van jullie ook. Amen. De enige jullie moeten doen, verheug jezelf elke dag in zijn naam. Amen. In Johannes 15, vers 19, zegt de woord van God, de mensen zouden alleen van u houden, als u bij de wereld hoort. Maar nu dat niet zo is, haten zij u. Dat doen ze omdat ik van u heb losgemaakt. Halleluja. Amen. Amen. Amen.
Waarom haten mensen ons? Omdat we te veel liefde geven? Omdat we te veel goed dingen doen? Waarom haten mensen ons? Waarom? Omdat, weet je waarom? Dat zal ik vertellen. Omdat God heeft ons veranderd. Ja? Amen, amen. Dus wij doen de dingen niet wat hun doet. Als hun zonde, wij zonden niet. Amen. Hun beginnen haten, wij haten niet. Amen. Hun beginnen een heleboel dingen te doen, dat doen wij het niet. Amen. Wij doen goed. Amen. Ze haten ons, omdat wij doen goed. Amen. Als wij hetzelfde doen als hun, dan zijn we goed bevriend. Met hun. Ja. Omdat wij niet goed, omdat wij hun ding niet goed doen, daarom haten ze ons. Amen, amen. Ja. Ja. Daarom zei Jezus Christus, de mensen zullen je haten, net zoals ze haten mij. Ja. Omdat ik heb u losgeraakt van hun. Amen. Amen. Dus daarom is dit een dag voor vandaag dat we moeten ons verheugen in een ander. Halleluja, halleluja. Prijs de naam van de Heer Jezus. We zijn los. We zijn los gegaan van de zonde. Los Halleluja. van de duisternis. Halleluja, prijs de naam van de Nu Heer. moeten we elke dag opnieuw te wandelen in zijn licht. Amen, amen. Het licht van Jezus Christus is zo belangrijk voor ons. Amen. Amen. Mensen zullen je haten. Zo hebben we ook Jezus Christus gehad. Zo hebben we ook Esteban gehad. Amen. Ze hebben ook de alle discipelen gehad. Zo hebben we ook de profeten doodgemaakt. Amen. Waarom? Waarom? Omdat de mensen goed doen. Omdat de mensen proberen goed te doen. En dat is het. Elke dag, wanneer een christen goed doet voor iemand anders, dan wordt er gelijk een rode kaart in de rug. Dan wordt er gelijk een voet gemaakt. Ja. En mensen blijven mensen. Maar mensen moeten begrijpen dat jij dient geen mensen, maar God. Amen, amen. En wanneer jij God dient, dan leeft het liefde van Jezus Christus in jou. Amen. Maar ook al wat hun roddelen achter je rug, blijven ze houden met Amen, halleluja, halleluja. omdat door God heeft jou uitgekozen. Yes, Jesus. Om de liefde te verdelen Yes. over hun. Halleluja, dank u Dat jij Jezus. niet een leven te Dank u God. Vader. Dank u Jezus, halleluja. Verheug jezelf. Yes, Jesus. Verheug jezelf. Yes, Lord. In de naam van Jezus. Dank u Vader, halleluja. Het maakt niet uit. Amen. Het maakt niet uit. Amen. Het maakt niet Amen, uit. prijs de naam van de Heer Jezus Christus. Mensen zullen altijd over jou worden. Mensen zullen Ja, altijd je Yes, vervolgen. yes, Jesus. Mensen zullen altijd slecht over jou Yes, Ja. zo christen. praten. Het maakt niet uit. Glorie, halleluja. Want dat je bent niet van deze wereld. Dank u Het maakt Jezus. niet uit hoe je zingt. Het maakt niet uit hoe je wandelt. Het maakt niet uit hoe je praat. Het Halleluja. maakt niet uit. Zolang dat je Jezus Christus hebt in jouw hart. Zolang dat je weet wie heeft je losgemaakt van de duisternis. Halleluja. Zolang dat je weet wie heeft je genezen. Zolang dat je weet wie heeft jou gered. Amen. Dan hoef je geen zorgen te maken. Het maakt niet uit. Amen, halleluja. Prijs. Jezus Christus houdt bij zoals je bent. Amen. Je hoeft niet te veranderen voor mensen. Hij verandert. Je hoeft niet te veranderen voor mensen. Amen. Amen. Halleluja. Als we verder gaan kijken in Colossensen. Hoe gaat het met de woord van God? Glorie, prijs de naam van de Heer. Prijs de naam van de Heer, halleluja. Prijs de Heer voor dat. Halleluja. Ik verheug mezelf in de aanwezigheid van Jezus. Amen, dank u In Jezus. Colossensen 3, vers 2 zegt God: richt daarom uw gedachten op de dingen van de hemel en niet van de aarde. Amen. Amen. Richt je gedachten op de dingen van de hemel, niet van
van de aarde. De dingen van de aarde kunnen jou niet helpen. Amen. We hebben ze wel nodig. Maar ze kunnen ons geen leven kunnen krijgen. Amen. Amen. Dus op wat moeten we concentreren? Op de dingen van de hemel. Amen. Want hemel is veel belangrijk van de dingen van de aarde. Amen. Op dat moeten we gerichten. We moeten focus houden op de dingen van de hemel. Waar hij zit aan de rechterkant van zijn. Halleluja. Daar moeten we ons richten. Daarom moeten we zijn. Het maakt niet uit. Het maakt niet uit dat je rijdt in een auto van Lada. Het maakt niet uit dat je huis ziet er helemaal niet goed uit. Het maakt niet uit dat het een ding van de aarde. Want kijk, zodra je ogen sluit, allemaal dingen blijven gewoon achter. Amen. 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 Halleluja. Dit hoef je geen zorgen te maken. Als iemand van jou stelen, God zal het teruggeven. Amen. Halleluja. Amen. Glory. Het maakt niet uit. Omdat je bent niet van deze wereld. Yes. Halleluja. Je bent niet van deze wereld. Ja, yes. Je kan met joy niet Stelen. Amen. Halleluja. Je kan met liefde niet stelen. Halleluja. Je kan mij niet kapot maken. Halleluja. Dat zal ik vertellen waarom. Weet je waarom? Omdat ik ben hersteld. Amen. In de naam van Jezus Christus. Amen. Om hersteld te worden in de naam van Jezus Christus. God, onze Vader, maakt je eerst kapot. En dan vernieuwt hij je. Halleluja. Yes. Yes. Goed en welzijn in onze aanwezigheid. Yes. Het maakt niet uit, zuster. Het maakt niet uit. Laat ze maar praten, maar God houdt van jou. Amen. Hij weet wat we doormaken elke dag. Yes, Hij Jesus. weet elke dag naar je gebed. Ja, klopt. Hij weet allemaal wat je doormaakt. Het maakt niet uit. Yes. Je bent niet van deze wereld. Yes. Zodra je hebt hem aangenomen als enige belofte in jouw leven. Oh, Dank u Jezus. Dank u Jezus. Dank u Jezus. Jezus Christus houdt van zoals je bent. Halleluja. Hij houdt heel erg van jou. Halleluja. Jezus Christus aanwezigheid is heel belangrijk in ons leven. Elke dag opnieuw bereid jezelf in hem. En zeg, Vader, dank je wel voor deze nieuwe dag. Dank u Dank Jezus. je wel voor onze nieuwe gedachten. Dank je wel dat je me beschermt de hele dag. Amen. Dank je El voor alles wat je hebt me gegeven. En wat je nog niet hebt gegeven, ik blijf geloven in jou. Want ik weet op vandaag, ik zal alles ontvangen. Amen. Ook al wat ik heb, alles ontvangen op deze wereld, in dit weet ik zeker is. In de koninkrijk zullen we alles. Amen. Amen. Yes. Het maakt niet uit dat je een Mercedes-Benz hebt. Dat je een Audi hebt. Het maakt niet uit dat je dit of dit niet hebt in je huis. Het maakt niet uit dat je dingen van de wereld. Amen. Je bent niet van de dingen van de wereld, maar beheer jezelf met dingen van de koning. Halleluja. Prijs de naam van de Heer. Prijs de naam van de Heer Jezus Christus. Halleluja. Amen. Amen. Jezus Christus geeft alles wat je had. Glorie. Halleluja. Halleluja. Het maakt niet uit. Je bent een van de geliefden in Gods ogen. Amen. Prijs de naam van de Heer. Yes. Jezus Yes. Christus houdt van je. Halleluja. Als je vermogen hebt om de aanwezigheid tijdens aanbidding, als je het zelf hebt opengemaakt, dan heb je opeens het leven van Gods woord. Amen. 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 Prijs de naam van de Heer. In Johannes 2, in Johannes 2, vers 15 tot en met 17. In Johannes 2, vers 15 tot en met 17. Het woord van God zegt in Johannes 2, vers 15 tot en met 17 zegt: houd niet van de zondige wereld en van te bieden heeft. En wat te bieden heeft. Want als u van de wereld houdt, blijkt u daaruit dat u de liefde van de Vader heeft afgewezen. Alles wat er van de wereld is, de zondebegeerte, hebzucht en de hoogmoed,
die door macht en bezit ontstaat, is er niet door de Vader, maar door de wereld. Amen? Amen. Aan de wereld en haar zondige begeerten komt een einde. Maar wie doet wat God wil, zal eeuwige leven. Halleluja. Dank je, Jezus. Dank je, Amen. Jezus. Amen. Hou niet wat bezighoudt in deze wereld. En dat is zonde. Hou niet ervan. Apart jezelf van alles wat deze wereld geeft. Of te bieden heeft. Doe jezelf apart van die dingen. Halleluja. Hou die dingen niet vast aan je hart. Amen. Want als je die dingen vasthoudt aan je hart, dat betekent dat je hoeft de Vader niet meer te hebben. Omdat je dat in de eerste plaats in je hart hebt aangenomen. En dat was niet de bedoeling. Amen. Hou niet van de dingen van deze wereld. Amen. Want zodra je pakt een van deze dingen van de wereld, hou het vast aan je hart. Dan mis je gelijk met de liefde van God. Amen. Dan mis je gelijk het aanwezig van de Heilige Amen. Geest. Amen. Dan mis je alles wat God heeft te bieden aan jou. En dan mis je zeker 100% het eeuwige leven. Halleluja. En eeuwige leven hij geeft aan jou. Gratis. Amen. Gratis eeuwige leven. Hij geeft jou gratis. Maar de duivel geeft ook gratis. Amen. Maar hij wil iets terug. Yes. Iets heel erg duurzaam. Halleluja. En dat is je ziel. Mhm. Dat is je ziel. Maar God geeft je leven. Eeuwige leven. Amen. Je zal nooit meer verkoud zijn. Je gaat nooit ziek zijn. En alles is maar op. En dat is Jezus Christus. Amen. Halleluja. En hij zegt ook. Glorie. Alles Halleluja. wat de wereld is een zonde begeerte, hebzucht, hoogmoed, die door de macht en bezit ontstaat. Er is niet door de Vader, maar door de wereld. Maar aan de wereld en haar zonde begeerte komt een einde. Mensen, laten we ook de anderen een beetje wakker schudden. Amen. Amen. Laten we de anderen ook een beetje wakker schudden. Yes. Omdat ze moeten leren begrijpen, Halleluja. er komt een einde. Yes. Yes. Er komt een einde. Yes, halleluja. Halleluja. Oh, glory, halleluja. Yes, Jesus. Yes. En wanneer de einde komt, Halleluja. zodat je niet in de midden staat. Halleluja. Oh, glory, Want halleluja. ik zeg altijd in mijn gemeente, je rent om metro te gaan pakken. Omdat je wil als de eerste zit op de perron. Zodat de metro komt. Dan open de deuren. Dan stap je erin, dan sluit de deuren en de metro gaat gewoon. Maar als je blijft verheerlijken jezelf hier in deze wereld, de metro komt, je bent nog steeds te verheerlijken in deze wereld. Hij opent de deur, je bent nog steeds bezig. Geloof me maar, want de deur sluit is afgelopen. Amen. Dan gaat de metro gewoon door. Welke conducteur achteruit met de metro en wacht op jou? Mhm. Dat doet hij niet. Dat doet hij helemaal niet. Je bent blij met de laat je weg gehad. Dat is zo'n weg gaat, wacht op anderen. Dat is helemaal zelf maar weg. Ja. Zodat je eerst bent op de perron staat. Amen, amen. De deur open. Amen. En dan stap je in zijn heerlijkheid en dan zit je op de stoel met je in de boel. Amen. Halleluja. Laat de dingen van deze wereld jou niet wijs maken. Amen. Dat moet je gewoon niet doen. Halleluja. Dat maakt niet uit ze rijden in een dure auto, dure huis. Dat maakt niet uit. Dat is de Amen. dingen van de wereld. Amen. Wat hun hebben, dat heb je niet. Maar wat jij hebt, dat hebben we niet. Niet. Amen. Amen. Halleluja. Snap je? Dus dat betekent, dat maakt niet uit. Je bent niet van deze wereld. Halleluja. Dank u, Jezus. De dingen van de wereld zullen altijd over top vernietigen. Yes. Yes. Maar daarboven in de
komen. Oh, dank u, Jezus. In zijn aanwezigheid. Dank u, Vader. We Halleluja. zullen alles ontvangen Yes. wat we hebben niet gehad. Halleluja. Yes, Jesus. Alles zullen we Dank u, alles Jezus. zullen we terugkrijgen. Dank Dus u, we maken Jezus. niet uit. Als je op deze wereld een oor hebt verloren, dan zullen 2 oren ontvangen. Halleluja. Yes, yes. Als je halve been hebt verloren in deze wereld, daarboven zullen teruglopen. Yes. Halleluja. Yes. In hem heb je alles. Halleluja. In Amen. hem heb je alles. Amen. Ook als je bent op je werk. De mensen willen gewoon een feestje geven. Of ze kijken met een nare gezicht. Of ze doen heel goed slechte dingen tegen jou. Meisje, man, verheug jezelf. Vader, dank je. Oh, dank u, Jezus. Halleluja. Want in dit weet ik zeker, Vader. Nu weet ik door allemaal door dit, Vader. Nu weet ik zeker dat je houdt van mij. Amen. En ik ben op de goede spoor. Halleluja. Yes. Ik wandel Yes. zoals u hebt gewandeld. Halleluja. Hij zegt zelf, de wereld zult u haten. Halleluja. Maar hij heeft mij gehaat. Yes. En daarom zegt hij, vrees niet. Amen. Amen. Halleluja. Dank u, Jezus. 1 Petrus 2, vers 11. 1 Petrus 2, vers 11. Het woord van God zegt, broeders, wij blijven hier op de aarde zwerven en vreemdelingen, omdat ons werkelijk thuis bij de Heer is. Drink ik erbij u op aan toe te geven aan de slechte begeerten van deze wereld, die uw leven in gevaar brengen. Amen? Amen. We blijven zwerven, op en neer, op en neer. We blijven net als een vreemdeling hier op deze wereld. Omdat we behoren gewoon niet hier op deze wereld. Amen. Weet je waarom? Omdat we geven onszelf niet aan de slechte begeerten. Amen. Halleluja. Dat doen wij niet. Ook als sommige christenen zijn ook met deze, ze leven dubbele leven. Dan moeten we voor hun ook een beetje gaan bidden. Amen. Zodat hun ogen kunnen opengaan en kunnen zien. Hé, ik ben fout bezig. Amen. Bid voor hun ook. Dus het Halleluja. gaat niet namelijk om jezelf. Het gaat namelijk ook om hun. Halleluja. Hun hebben ook God nodig. Yes. Dus als jij God Yes. nodig gaat in jouw leven. Amen. Bid ook voor hen. Hun leven, dubbele leven. Ze willen Jezus Christus aannemen als enige verlosser. Maar de dingen van de wereld houdt hem bezig. Oh. En dat was niet de bedoeling. Dat is niet de bedoeling. De bedoeling is dat ze instapt in de metro. Dat ze nooit meer uit de metro kunnen terugstappen. Amen. Net als wij. Wij weten in wat wij geloven. Wij weten in wie we geloven. En waarom geloven we. Yes, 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 Maar wij yes. weten het niet. Oh, Daarom yes. moeten we bidden en gedaan voor hen. Halleluja. Ook al je kent de personen niet, bid over hen. Oh, glorie. Ook als de Halleluja. mensen werden vervolgen, bid over de persoon. Omdat hij weet niet wat hij doet. Laat me in midden. Wanneer mensen jou vervolgen, is jou om te helpen. Amen. Groeien. Amen. Wanneer mensen praten rond en doen alles over jou, het is niet om jou kapot te maken, om jou te versterken. Amen. Halleluja. Omdat dan weet je zeker, dan ben je goed op de goede spoor. Yes. Je wordt op de goede spoor. Yes. Ik heb ook beleid gegeven op mijn werk dan. Oh, die man werkt op mijn zenuwen. Oh my god. Die man werkt op mijn zenuwen. Maar hij zegt, Vader, dank je wel. Amen. Dank je wel voor hem. Amen. Omdat ik geloof niet in hem. Ik geloof in de werking. Halleluja. In de werking. Dat is belangrijk, de werking. Wanneer hij klaar is om de poespas te doen, dan ben ik klaar. Ik nederig in het Vaderse gezicht. Amen. Amen. Halleluja. Je bent niet van deze wereld. Yes, Jesus. Je bent niet van deze wereld. Amen. Ze zullen altijd vervolgen. Want in Efesiërs 2,
Efesiërs 2, vers 19. Efesiërs 2, vers 19. Het woord van God zegt, voor God bent u nu geen vreemdeling of buitenlanders meer. Nee, u hebt dezelfde rechten als de Joodse christenen. U hoort nu ook bij de volk van God. Bij een gezin. Halleluja. Bij Yes. een gezin. Ja, Weet je Heer. dat je nu behoort tot Jezus Oh, Christus? dank u, Jezus. Weet je dat je nu behoort tot God? Amen. Amen. Waarom? Hoe komt dat? Omdat je hem aangenomen als je enige verlosser in jouw leven. Amen. En je Yes. hebt jezelf gewoon apart gezet Halleluja. van de zondige leven. Halleluja. Halleluja. Je bent geen buitenlanders meer. Je bent geen vreemdeling niet meer. Verheug jezelf omdat je een nieuw gezin ontvangt. Yes. Amen. En deze gezin, deze powergezin, deze almachtige gezin, Halleluja. zorg voor jou tot eeuwig en Yes. eeuwigheid. Yes. Je komt niks te Yes. Als Halleluja. jouw man kan je geen liefde geven, dan geeft God jou liefde. Amen. Halleluja. Alles wat je tekort komt op deze wereld, vrees niet. God zal je altijd geven. Halleluja. Amen. Wat ik heb net gezegd, hè? Ook al je het niet ontvangen op deze wereld, in de koninkrijk zal je alles ontvangen. Halleluja. Dank u, In Jezus. de koninkrijk zal je alles Dank u, ontvangen. Vader. Het maakt niet Dank uit u, wat Jezus. mensen praten over Dank u, jou. Vader. Het maakt niet uit wat mensen doen. Halleluja. Het maakt niet uit. Dank u, Laat Jezus. ze maar praten. Oh, yes, Jesus. Verheerlijk jezelf. Wat hebben we nog meer te zeggen? Wat hebben we nog meer te zeggen? Praat nou. Weet je waarom? Je weet zeker omdat je wandelt met Jezus Christus. Yes. En wanneer je wandelt met Jezus Christus, je bent een vreemdeling voor deze wereld. Yes, halleluja. Je bent een vreemdeling voor deze Yes, wereld. halleluja. Het maakt niet uit. Oh, dank u, Het Jezus. maakt niet uit. Dank u, Je Vader. bent niet Dank van u, deze Heilige wereld. Geest. Je zal altijd, zolang dat je woont hier op deze wereld, je zal altijd verborgen worden. Halleluja. Amen. Zolang dat jij woont in deze wereld, je zal altijd verborgen Halleluja, worden. Mensen yes. die God niet kennen, zal je altijd klein zien. Amen. Halleluja. God ziet iets anders. Amen. God ziet iets anders. Mensen kijken altijd, oh kijk die jongen, oh kijk die man, oh kijk hem nou, oh zo zielig. Nee, ik ben niet zielig, jij bent zielig. Amen. Omdat ik heb iets wat jij niet hebt. Halleluja. Ik heb iets wat jij niet hebt. Ja. Dat is eeuwige liefde. Halleluja. Prijs de Heer. Uit. Verheug jezelf in hem elke dag opnieuw. Amen. Ook al dat je goed doet, zullen ze toch over je praten. Amen. Als je slecht doet, ze zullen Maakt toch niet over uit, je ja. praten. Dus het maakt niet uit. Voor ons christenen die het woord van God zijn naleven, we zijn altijd vreemdeling kunnen zijn in die wereld. Amen. Amen? Amen. Halleluja. Prijs de Heer. Filipijnen 3 vers 20. Filipijnen 3 vers 20. Het woord van God zegt, wij zijn echt, al wonen wij hier op de aarde, burgers van de stad in de hemel, van waar wij ook onze verlossing verwachten, de Heer Jezus Christus. Amen. Amen. Ook al we wonen hier, maar we behoren toch van Jezus Christus. Amen. Amen. Soms zeggen de mensen, waarom ga je naar de kerk, joh? Wat moet je dan weer doen? Wat heeft de kerk jou geholpen? Huh? Waarom moet je dat doen? Zie je dat niet? Laat me één ding zeggen. Een kerk is nooit vol. Een mens die God niet kent, die persoon is gewoon leeg. Maar een kerk
is altijd vol. Maar je ziet het helemaal vol met de engelen. Amen. Helemaal vol met de Heilige Geest. Daarom, ik heb gezegd van tevoren, we zijn er met z'n delen. Halleluja. We zijn met de delen hierin. Gloria, halleluja. 1 of 2 In zijn naam is. daar zijn we. Halleluja. Yes, Jesus. Dit hoeven we te Dank u, vrezen. Jezus. Het maakt niet uit. Het maakt niet uit. We zijn hier als burgers of vreemdelingen of buitenlanders, omdat we behoren niet op deze aarde. Helemaal niet. Zo kunnen we alles veel zeggen. Laat ze maar zeggen. Laten we zeggen. Maar je weet wel in wie je gelooft. Amen. Zolang je gelooft in de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, laat niemand en niemand kan dat ook niet van jou afpakken. En zeker de liefde van Jezus Christus van jou afnemen. Laat ze maar lekker roddelen, omdat je bent beroemd. Amen. Veel beroemd dan de beroemde van deze wereld. Halleluja. Omdat jouw naam staat geschreven in het boek des Des levens. leven. Halleluja. Jouw naam staat geschreven in het boek des levens. Dus praat maar. Hoe meer je praat, hoe dichter